kunnen paarden tandpijn hebben? Paarden gaan in het wild toch ook niet naar de tandarts? En blijven paardentanden levenslang groeien? Feit of fictie? 2 toonaangevende dierenartsen met een grondige expertise in tandheelkunde bij paarden ontrafelen diep gewortelde mythes en onthullen de waarheid achter elke knarsende vraag. Aan de tand gevoeld. Zeer regelmatig zien we in onze praktijken paarden die ernstige tandproblemen hebben. Eigenaars zijn dan vaak verbaasd omdat zij aangeven dat hun paard jaarlijks behandeld werd. Jaarlijks werden de scherpe haken weggeveild, dus hoe kan het dan toch dat hun paarden alsnog in de problemen kwamen? Scherpe puntjes aan de zijkant van de bovenkiezen, die horen gewoon bij een paard. Alle paardachtigen hebben dat. Alle zebra's hebben dat, alle ezels hebben dat, ponies, paarden. Simpelweg omdat een hoofd zo is opgebouwd dat de bovenkaak een stuk breder is dan de onderkaak. Dus die tanden komen nooit perfect op elkaar. Bij een paard staan de kiezen nooit volledig op elkaar, of in rust toch alleszins, staan altijd maar voor een stukje op elkaar. Als we nu 2 houten blokjes zouden nemen, dan zouden die over elkaar blijven schuren en schuiven. Op een gegeven moment ga je zien dat er een schuin oppervlak ontstaat en dat we wel degelijk puntjes gaan krijgen. Dat we daar een scherpe punt krijgen en dat we daar een scherpe punt krijgen. Dus het hebben van scherpe punten, van glazuurpunten, van emaillepuntjes is perfect normaal. Alle paarden hebben dat. Ze hebben dat niet meer wanneer dat we die wegveilen, maar een paard dat niet behandeld werd, heeft die scherpe puntjes. En dan kunnen we ons de vraag stellen of dat zo abnormaal is bij een paard en wat die wel steeds weg moeten. Als we naar een gewoon gezond paard kijken, dan zien we dat die puntjes vlijmscherp mogen zijn. Aan die puntjes kan je je vinger snijden als je erover gaat. Maar toch zien we dat die paarden niet altijd letsels hebben in hun wangen. Bij een paard dat in een normale gezondheid is, ontspannen eet, ontspannen rijdt, kan het best zijn dat je niks van letsels ziet, nergens in de mond. Omdat de wang een vrij elastisch en vrij soepel orgaan is, of een structuur is, en gewoon over die puntjes glijdt. Dus eigenlijk verwachten we bij een gezond paard geen enkel letsel. Hier en daar een klein plekje met eelt of een beetje verdikking van een slijmvlies, een beetje verkleuring. Dat kan, maar geen grote letsels. Dit soort van letsels zijn die veroorzaakt door scherpe puntjes. Maar waarschijnlijk helemaal niet, want dit paard heeft nergens een scherp puntje op zijn tanden staan. Dus hier is iets totaal anders aan de gang. Dit soort van letsels die tonen ons dat er ergens iets mis is. Dit lossen we niet op door gewoon heel drastisch te gaan veilen. En dit zijn desastreuze beelden die we wekelijks in onze praktijk. Paarden die overveild werden, waarbij dat de structuur volledig van die tanden wordt afgehaald. Dat kan niet de bedoeling zijn van tandheelkunde. Dit gaat volledig aan de normale anatomie van een paard voorbij. Dus opnieuw, we moeten ons de vraag stellen, dit soort van crashes, die worden veroorzaakt door scherpe puntjes. En dat kan een toevalsbevinding zijn, waarbij het druk van de neusriem een letseltje geeft. Volledig gerechtvaardigd om puntjes weg te veilen. Maar dit soort van letsels, lossen we dat op door gewoon punten te veilen? Ja, waarschijnlijk helemaal niet. Er is meer aan de hand bij dat paard dan enkel een scherp puntje. Dus heel erg belangrijk om te begrijpen is dat tandheelkunde bij paarden is net zoals bij mensen of bij katten en honden gebaseerd op een grondig gebiedsonderzoek. Vervolgens is het belangrijk om te weten dat tanden levende materie zijn en dat het basisprincipe zou moeten zijn dat we in elk geval niet meer schade gaan berokkenen en dat we heel voorzichtig zijn voordat we gaan ingrijpen. Dus enkel veilen is maar een heel beperkt aspect van wat wij als tandartsen bij paarden doen. En het onderzoek en het uitsluiten van andere pathologie is zeker zo belangrijk en is eigenlijk veel belangrijker dan enkel en alleen veilen. Dus er is zoveel meer dan puntjes veilen in tandheelkunde bij paarden.